organisaties die geven aan, in ieder geval, de Antillianen en de Arubanen te vertegenwoordigen. Mag ik u vragen, weet u hiervan en gaat u ervan uit dat deze organisatie daadwerkelijk de Arubanen en de Antillianen vertegenwoordigen? Of hebben we te maken over organisaties die in principe niet zoveel taken jegens de Arubanen en de Antillianen uitvoeren? Kijk, ik ben volkomen eerlijk voor wat ik ga zeggen en verklaren. Over de jaren heen hebben ze in Curaçao en ook in Nederland tal van een heleboel organisaties gecreëerd, in het leven geroepen. Met slimme mensen, heel handige jongens, die hun weg wisten te maken met subsidies, met input van de gemeente, van de verschillende Antilliaanse gemeenten. In Curaçao hebben ze die ook. Ik noem ze persoonlijk sociale mafia's. Ze hebben hiërarchie, ze hebben een organisatie, ze hebben regels en ze weten heel goed hoe ze rapporten, slimme rapporten en zielige rapporten in elkaar kunnen timmeren om subsidiegelden te vreten. Ze zijn gewoon subsidievreters. Ze hebben allemaal hun eigen eilandjes, hun eigen hegemonie en ze willen niet met elkaar werken. Ze werken met, vreemd genoeg met dezelfde doelgroep, maar ze willen hun krachten niet samenbundelen. Het is gewoon versplintering. Verkwisting van waardevolle geld. Gelden die voor de doelgroepen gebruikt kunnen worden. En wat er gebeurt is laten we zeggen, een inefficiëntie is voor het hoogtij, want al het geld die gaat verspild. De doelgroep, de echte cliënt die het nodig heeft, die krijgt het niet. Die wordt gewoon belazerd en ook die wordt belemmerd in haar rechten om hulp te krijgen. Ja? En degenen die in zulke organisaties zitten, die worden rijk ervan. Want ze verdienen zoveel. En ze willen van hun eilandje niet af. Daarom willen ze niet met elkaar werken. En ik ben van mening dat er een harde hand ingezet moet worden. Harde ingrepen. Om volgens contract, via contracten, zorgcontracten, programma's van eisen, deze organisaties samen te laten werken en hun krachten te laten bundelen. Want de Nederlandse regering die moet noodzakelijk bezuinigen. 29 miljard in 4 jaar. Dat betekent dat de gemeenten met minder middelen zullen moeten werken. Oké? Als ze met minder middelen moeten werken, dan moet die gelden effectief gebruikt worden. En dat is het juist. Als deze organisaties met onze mensen, jammer genoeg, niet met elkaar willen werken, dan moeten ze stoppen met werken. En dan moeten de gemeenten, verschillende gemeenten, zorgen dat degenen die wel bereid zijn om met elkaar te werken, dat zij die subsidiegelden krijgen, zodat die schaarse middelen effectief worden gebruikt. En deze slimme jongens, die hebben een kunst van gemaakt om slimme rapporten, zielige rapporten met slimme accountants, met slimme planners, zulke rapporten in elkaar te zetten en telkens weer een impactante rapport opkomen draven. En met die rapporten die ze meegoochelen, zetten ze altijd de Antillianen in een, laten we zeggen, benadeelde positie, in een zielige positie, zodat ze in kunnen cashen. Ze kunnen gewoon voor de rest van hun leven comfortabel en riant kunnen wonen en leven met het geld die eigenlijk voor de minder bedelen en die voor hulpbehoevenden gebruikt moeten worden. Maar wat zegt u dan van de accountantscontrole? Kijk, dat is zaak van de gemeentes. Die moeten echt controles, echt stringente controles uitoefenen met kwartaalrapportages. Die moeten eisen in hun zorgcontracten en programma's van eisen om kwartaalrapportages te krijgen van de stichtingen, zodat ze kunnen projecteren of de stichting goed gaat of niet, of bij moet stellen of niet. Halfjaarlijkse rapportages met hun halfjaarlijkse verslagen, activiteitenverslagen. En aan het eind een
degelijke jaarverslag met bijbehorende jaarrekening. Als je niet tevoorschijn kan krijgen, dan wordt die subsidie gewoon afgeschort. En mogelijk nog, dan moet je terugbetalen of de bak in. Want het moet afgelopen zijn met het goochelen met gelden en met rapporten en met de behoeften van de minder bedelen. Goed. Ook de doelgroep hier in Nederland, dus de Antillianen en de Arubanen, zeggen vaak, en dat is vaak door jegens dan de overheden van Nederland, dat ze elkaar niet kennen. Dus doelgroepen Antillianen en Arubanen zeggen, ja, wij kennen onze eigen organisaties niet. Wat vindt u hiervan, meneer Wiels? Kijk, maatschappelijk werkers, stichtingen en organisaties die met Antillianen of andere groeperingen werken, die moeten sowieso de wijken binnen, met de mensen praten. Je moet met empathie naar de mensen luisteren en daadwerkelijk resultaatgericht werken. Als er geen resultaat is, dan kun je via een kwartaalrapportage, halfjaarlijkse rapportage of jaarrapportage of jaarrekening direct beseffen en evalueren of ze het goed doen of niet. Er moet controle, maar de mensen die moeten kwaliteit leveren. De wijken binnen, met de mensen werken, want in een kantoor zitten en de mensen een kaartje op straat geven. Ja, visitekaartje, het lijkt echt intellectueel echt leuk, maar dat is niet effectief. Je werkt niet. Een maatschappelijk werker die de wijken niet binnen wil komen, wil betreden, die moet naar huis. Een echte maatschappelijk werker. Maatschappelijk werk betekent een roeping. Als je voor je mensen moet werken of wil werken, dan moeten we resultaten zien. Dan moeten we resultaten krijgen. En ik denk dat er resultaten geboekt moeten worden. Als je de laatste 5 jaar even evalueert en een stichting geen laten we zeggen, merkbare resultaten kan leveren, dan moet je direct die subsidie opschorten. Afgelopen. Het moet voor eens en voor altijd afgelopen zijn. Okay.